En welkom vanuit het PC-café. Het is de dag na de PC en dan is het al jaren een traditie dat de winnaars bij u aan tafel zitten. Dit hier, geen treien winners, maar fjouwer. Maak een groot applaus voor Geert-Anne van der Bos, Jacob Wassenaar, Teke Triemstra en de koning van de 161ste PC, Daniel Isiger. Heren, welkom hier in het PC-café. Vertel eens, hoe shot de dag na de PC van het winnend parcours eruit? Ja, prima. Ja, het bloot even stil. Ja, nee, dat wil even bijkomen, joh, maar ja, vreemde dag gewoon, Juster. Een vreemde dag? Ja. Want? Nou ja, dat zoals bekend, Teke valt uit, neemt het besluit en Jacob komt erbij en die valt geweldig in, dus dat heel vreemd alweer. Ja. Wie het voor hem, net als mij dood is de hele dag bed lezen, of net? Ik heb het over aan het werk geweest, joh. Aan het werk? Ja. Nou, want volgens mij, we hebben daar een WhatsApp heb ik zien. Maar de eindredacteur, laten we die er even bijpakken, jongens. Want hoe let Master direct wel wezen, is de vraag van Jacob. Nou, dan is het antwoord nou, fjouwer roer ik het hier of fjouweren. Dat meest net. Maar ik denk om jou vieven, we hebben het nou dan op bed. Ja. Ja, nou, ik heb vanmorgen in Range geweest. En inderdaad, ik kwam jou toe aan thuis en dan ging even bekomen, no, want het wie regen nog om vanmorgen zo te worden eruit. Oh, dat is wel gewoon op werk geweest. Jazeker. Nou, uitstekend. Complimenten. Hey jongens, de vraag die toch keert min in het Friesland ik wel een beetje dwanden hoort. Hoe heb je met eigenlijk die met prijs hield? Want ja, het is 4400. Normaal sprutsen is dat ongeveer 1400 man. Nou heb je dus een man meer. Hoe heb je hem dat oplost? Nou, we hebben alles op één grote beeld gegooid en dat hebben we deelt er voor jou. Keurig. Ja toch? Ja. Zou jij dat? Nou, absoluut. Ja. Nou, dus dat heb ik helemaal weer uit de verhaal. Jongens, even alle kijk het op een stokje. Fjouwer winnaars hier aan tafel. Eigenlijk maar, ja, we hadden maar 3 kronsen. Heeft al even onstipt. Is het eigenlijk net gek dat stokje in krons heeft teken? Nee, ja, dat is een keer net zo. Het is mooi met voetbal. Wel normaal dat iedereen een medaille krijgt. Zelfs als je helemaal net invallen bent op bijvoorbeeld de WK. Maar in een keertje heb je draaien en dat weet je. Het komt wel steeds meer in. He. Mooi wat teams en een vierde man achter de hand. Maar Xavier is net een... Nou, prima zo. Ja, maar wat voor gevoel zisto je nou eigenlijk? Want ja, zij zitten misschien een beetje in de feeststemming. Viel sto je eigenlijk echt een winnaar? Nee. Ik heb het besluit genomen van Geert-Anne en van Daniel. Want anders zien we de hele finale net rijden, omdat ik de volle pine hier. En voor mij viel het heel dubbel. Het is Alex het veel dat ik een tweede prijs won heb. Mooi een beetje een gouden roantie. Maar zo volle pine had deze dood. Ja, je had ze, maar... ja, dat heb ik nog nooit beleefd. Nee. Dus, en vreugde van mijn maten en verdriet van mezelf. En een tweede prijsje. Ja. Dus dat viel het een beetje. En we zitten trouwens nog even Griff Oera. Heb je hem überhaupt al wat beelden waarom jongen? Niks. Nog helemaal niks? Nee. Scootjes hier om de hele nacht. De hele dag scootjes hier jongen. Ja, ik heb wel oren van dat ding hong, maar alleen maar scootjes hier. Dus. Nou, laten we dat ook goed maatje. Even de hichtepunten van Jim, vooral de hichtepunten van de dag van Juster. Geert-Anne van der Bos. Op. Jacob Klaas-Huisma. En dan kent Daniel Isiger keren van de keert. En daarmee is de partijtaan de zal tegen Triemstra blijven wijzen zodat het net al te lang doorgaat. Maar hoe is het met die schouder? Nou ja, het is wel beter best. Maar is het vol te houden? Ja, dat ging wel vooruit. Teke Triemstra die kan absoluut net verder op zijn 15e PC. Pees en spieren, ik weet niet wat het is. Die verzorgen daar gewoon elke slag een pine waar gewoon absoluut net erin slaan kan. Ik zei, ik wil net eerst in het veld stappen dat het nog steeds dat we 12 maar niks achterkomen. En dat Jacob dan niet vallen had. Dat is ik niks gedaan. Dus toen heb ik de knop teruggehakt en zei Jacob zo en klaar maar om. Ja, precies op de Jacob Wassenaar. Als er naar het leeg valt, dan zie je nog hoe dat echt en is. Ja. Oh, ja. Die is best op.
Hij zit er in, hè? Ja. Jezus Steens ervoor. Jager was er op de boven. Jager. En dat is Kinnetwa. Ik denk dat er aan de binnen mooi het laatste is. Want hier komen ze net meer terug in. Nee. Jezus Steenstra, wat dochter? Nee, nog een keer Jager Basselaar. Dat die voor is. Ja, die heeft de slag te pakken. Nou, zo Jezus Steenstra we nog een keer binnenbrengen kunnen. Of zo hij nou het perk is. Want ik heb zo'n raar gevoel. Ik weet niet wat het is. Zoals voor jou, Jezus Steenstra. Ja, nou, wat zeg ik? Ja. Wat zeg ik? Ja, jammer. Spelen door de partij Zuidjet. Ja, die is bij ons en ik denk dat mag ik dan maar eens even zien. Ja, je er dan steen mooi, dan is het natuurlijk al heel adrenaline. Ik ben godverdomme, ik ben helemaal opgefokt, man. En het is los in deze finale. En dat is de eerste bal van Jan de Pieter Dijkstra op Jacob Basselaar. En die begint mooi een bobbenslag. En laten we nog wel aardig hier er eens een keer streekjes bij zetten. En Jacob Basselaar. Ja, dat is 2. Ja. Ik heb de pijl in de hoorn horen. Nou. Die spanning hebben we gedaan. Jacob Basselaar, ik zet er een streekje nummer 3. En wat is er mooier omdat het man op 6 gelijk. En het is Jacob Basselaar die de bal tot de hoeken jaagt. Gaat die boven? Nee, krijgt net nog wel. Ja, wel. Ja. Voorin, Jacob Basselaar. Streepje zetten. Op een rijboven, dat weer 5. Tot brengt je bal achter je bedaan. Dag. 2 boven, dat is uit. De 161ste PC is een prooi worden van Gert-Arne van der Bos. Jacob Basselaar, Teke Driemstra en Daniel Liesiger. Dan zit je de hele middag op de tribune en mooi erin. Ja, godverdikke. En Gerrit Zaag is wel fantastisch. Onvoorstelbaar. Het is nou dus voor de finale van het Stom Communiceren. Hoe is dat nou dan? Ja, Want hoe dankbaar is Daniel daar eigenlijk? Ja, dat was het witte verschil. Jezus Christus, wat een topper. Ja, intens. Wordt er nog even naar deze beelden. Hoe is dat om dit toch even weer om te zien, Gaetano? Ja, dit is prachtig. Als de zus doet Jacob van zich afslaat de hele finale. Ja, dat is super. Ja, want voor het eerst nou eigenlijk wien er 5, 6, misschien wel zo'n patroon die de favoriet wien. Ja, dat is best wat oors, hè? Want ik kan me vaststellen, de laatste 4 wielen laat de druk altijd bij hem. Ja, nou, als de latting zo bezerkt, dan ziet alles wel wat uit elkaar. Het tweede omloop kreeg Jan Dirk kreeg Olijnsma. En dat wie wel wat een kraker. En Boukertje en hoe heet het? Het Sint-Cornelis, dat wie een kraker. Tweede omloop. En je weet ervan dat je de hele finale, dat je 2 mooie partijen krijgt. En wij kregen Cornelis niet. En Olijnsma kreeg Sjoerd niet. Dat komt omdat Johan die de rekken al binnen. Maar ja, geweldig. Ja. Onderstemmen keert niks, hè? Nee, hak per week. Ja, natuurlijk. Ja. Het zal wel een reden, dat is dan beter zit. Ja, precies. Hey, teken even naar de Eita, want daar heeft Oude Sneun keert. Snijn, Arem, de generaal, heeft bewust lezen litten. Maar wat voor gevoel kiest jou juist de dag in? Maar een goed gevoel? Nee, dat is een goed gevoel. Nee. Ik wist dat het nog net oer wie. Het wie wel 4 in de kleer, maar ik moest toen wat trainen. Want helemaal niks, want alleen de PC keertje keer net. Dus ik moest het weekend ik wel 1 keer. En dat woek ik. Op trainen voornamelijk al dat het net oer wie. Maar uiteindelijk, haast dan wel wat vol. Vrees best wat stief, sneeuw, gewoon wat knap. Maar in de hele finale kreeg ik al mee heel eerst. Nou, dan weet je dat de snelheid ik weer stief binnen. En dat het dan elke dag wel beter wordt. En dat je hopen, denk ik misschien wel tegen beter weten in, dat het de waantjes wel goed ging. Zal genoeg pijnstillers nemen. Na de latting hier ik in de holle natuurlijk om voor de hele finale een injectie in de schouder te doen. Na de pijnstillers zal ik helemaal niks meer veel zoeken.
Nou ja, en in zo'n spuit werkt het net maar 2 uur, toch? ja, ongeveer gewoon weer wel flinke doses. Ja. Dus die misschien wel iets langer werken. Maar rond Dubai, de sport als hij met de spuit doen had ik nog vragen van was hem nou echt. Hij kiest net nog op een pijn stillen en dan vaar de hele finale de spuit. Want echt gezoen is het dus net. Nou, omdat ik dan wil 3 omlopen werk je dan. Maar ik zou jou met de 2 omloop maar, want zat de eerste op gang, ja, het kreken erin in scout, het veel krek, dus ja, zit je maar aan een paar peesjes vast of zo. Het was echt een onbeschrijfelijk gevoel had ik zien het scouten. En ze zochten daar ook op, hè. Daar hebben we een voorbeeld van trouwens. Dan kunnen we even naar Shen, jongens. Want Okay. ze zochten hield hij met lange ballen en dan moest hij die hield strekken. Ja, en dan krijg je vanzelfs echt last. Dan kunnen we wel even naar Shen, jongens. Ja. Teken Driemstra, hij is eventjes van het veld west, maar komt nou weer om. Hij had hem een handel litten. Ik denk even naar Spicy zetten litten. Daniel Isger. Voorin bij Jacob Klaas Huidsma. En Teken Driemstra, ja. Dat vindt Teken Driemstra net leuk dat er maar de hand boven het schoudermat. Dit wie denk ik net het moment, maar het is wel een van de. Ja, die serie, hè? Die weet ik nog wel. Daarvoor had ik een bal, die miste ik. Die kon ik makkelijk pakken. En normaal slaag ze gewoon over alles heen. Op ieder geval de huts in om. Maar dat was ik nou net. Ik zo'n keer en die miste ik. En zei ik wel meer bal van Enno King, maar Pieter van Althuis in beide omlopen. Die meer wat aan de hege kant weer. Ja, ik kan niet alles erin litten voor Daniel. Ik heb wel meer in litten dan wat ik normaal die. En die bal, elke slag die me gewoon safrekt volle zeer. Dus daarom heb ik het wel om tweede omloop die spuit zetten litten. En toen ik vernam gedurende die omloop dat hij net genoeg werken. Tenminste net waar de pine echt ziet. Nou, toen ik voor mezelf op een gegeven moment bij 3-4-0 voor de knoop terughaakt van deze keertje uit. Dit verliezen we zo net. Ik net maar een hele teken of misschien nog minder dan een held. En dan normaal zo lezen maar de sportarts had misschien nog een spuit zetten werk in precies op een plak waar hij wel zeer doet. Maar hij zei dat wordt heel moeilijk. Nou ja, ik zou dan net op je in lid dan maar. Want dat ik wel de hele finale instap. En we komen 12 achter wat ze nou weer kwam. En Jacob had er dan in. Ja, dan is het helemaal een moeilijk verhaal. Maar Jacob wie mooi. Dus toen heb ik zien om zo en klaar die maar om. Wat wist want hing je me terug? Nou ja, dat merk je natuurlijk wel. Hè. Hij houdt hem in. De eerste omloop. Nou ja, de eerste omloop voel ik nou op zich nog wat mooi van. Ik koestel zien dat hij net zijn eigen slag, wat hij normaal heeft, dat hij dat net echt hebben koer. En daarna ben we naar ons plakje gegaan en ben we in contact komen inderdaad met Ron die de spuit aan zetten zo. En wel een goede hoop natuurlijk dat hij dan die omloop daarna pinevrij wezen zo. Daar zit hij hem gewoon bij, als Ron Duvoir de sport uit de spuit zet. Ja, nou kleren we hier een rond vrijmaken bij het veld voor ons parcours. We hebben zien een mooie fysiotherapeut en Ron die kwam daar. Een soort van medisch centrum. Nou ja, dat zou ik ook net nemen, maar we konden mooi relaxen en masseerd worden. Ja. En Jacob, want Doos zit op de tribune. En Doos shost dat ek, dat teken dus net voluit gaat. Ja, nou ja, ik zie er maar een ploegje maten en je hebt het natuurlijk bij elke slager even. Ja, hij slaat net voluit. Maar ja, wij dachten misschien spaart hij hem wel voor de rest van de dag. Want inderdaad, de eerste 12 lopen, maar ja, die konden ze sowieso wel winnen op hele kracht wel. Dus ik dacht misschien bewaart hij de rest van de hele finale om er dan te stingen. Ja, toen kreeg ik een telefoontje. Ja, dan, van waar kreeg je zo'n telefoon? Van Peter, de trainer. Toen weet van mij nog dingen uit de partij. En die jongens naast me zitten natuurlijk de hele dag al van, nou doe jong, waarom draven, weet ik het al hier. Maar ze gingen net in de gaten dat ik telefoon kregen hier. En ik zei van, ik mag erheen. Nou, wie daar hier, ze lopen natuurlijk net. Maar ik stief voort, was het niet, ik zei eerst van, Stoom kwam uit hier. En dat liep voort vanaf het moment dat ik een telefoontje kreeg, wie dat zei. Ja. Ja, want mentaal moet je dan een knop omzetten. Ik bedoel, wie voor het kleren, je moet er niet een keer de hele, wie er niet staan kleren, de hele finale. Ja, wie voor het kleren. Nou ja, dat is echt amper zenuwen, want de hele finale sloeg 10 keer boven. Ja, ik weet, je hebt natuurlijk in één keer, toen hij belde, toen wie het voort, dan ben ik geen zenuwen tegen, maar dit was de spanning die je nodig hebt om te presteren. En toen ben ik eerst nog maar tegen en die dokter mooi was nou inderdaad dat plakje werd zij ziet. En toen zeker, want toen hij drukte een keer tegen zijn schouder. Ik dacht van, hij winnen wel, maar dan kan het net maar teken. En toen tekent ik gewoon van, dat kan zo net. Ja, dan gaat echt die knop om van, bliksem, nou maak ik echt. Ja. En toen moest ik wel even, we hebben achteraf een baltje slaan, want je moet een beetje warm draven. En toen ben ik even twaatte alleen. Ik denk maar even tot rust komen, want wie hier, dood was ik zie me van, doe maar rustig jongen. Ja. Dus ik ben helemaal hyper. Ja, even de pater familias, even een... en teken, want voor die is het ook een hele drege beslissing. Waar is dat het eerst verteld? Onder de trainer?
Ik heb een paar slagen voor Duinbeek en Peter Taron. En toen had Peter van ik ken net trollen in de hele finale. Ik zei dat wordt niks. En dus toen wist Peter het al. En hoe ik het net zien hun zei, ik wil eerst de partij winnen. En dus daarna zit ik al heel iets in me van mij opbeuren en zeggen van ja, ik ga goed tegen en sla het je in een harm voor die. Nou, wat ik maar, wat zei ze koer, dat zou je het zien. En toen wist ik van mezelf van ja jongens, ik maak deze partij uit met Jim en dan stap ik er bij. Ja. Want toen is het gewoon net eerlijk zien, net vet zien door hun. Ik bedoel, de man die doet er ik alles voor en ik hier dan wonder van dat zij, had ik niks zijn hier, had ze dan, ik zie mijn zijn van teken, wist wel zeker dat het keertje was. Want ja, ik kan me haast niet voorstellen dat ze dat ontwarden met mij erin. Nee. Maar ze hebben niks zijn, ze hebben elkaar helemaal aan mij litten. Ja, dat vind ik van hun ik groot. En dat ze gewoon, had ik zei van jongens, ik wil terug en ik wil balkeer iets van mij nog zijn van prima, we gaan maar zien trein, geven dan maar ten onder. Nou ja, dat liet ik net gebeuren natuurlijk. Ik bedoel, ik heb niet volle verstaan wel. En ik weet dat Jacob super zit te keertsen de laatste weken. Dat hij gewoon heel goed invalt. En dat ik een PC-keertser is. Ja, nou maar daar heb ik ook even op injekje. Even de advocaat van de duivel spelen. Hè? Je bent er nou toch. Want je kent toch van tevoren zeggen ze van, dan kies 2 omlopen keertsen. Wist wat? Doen we dan een verse kracht erin. Die oren jongens, die hebben geen invallers. En dan kunnen we gewoon, mijn diverse jongen, kunnen wij gewoon weer 100% Jan. Nee, de grootste flauwekul die te bestiet. Wat ik wel ken, maar dan zit je net in, dan heb je kreeg zitten op de tribune en dan had ik je verteld, dat zit net nog een keer om daar de hele dag te zitten. Op zo'n houten bankje. Ja, dat is net een goede voorbereiding van het keertje. Ja, achteraf wel, maar... Achteraf kun je zeggen, het pakt nou goed uit. Van tevoren zei je net van, ik ga maar de hele dag op de tribune zitten. Maar dat is nee. net... Nee, dat is... Als je dat inderdaad aan het wanselen, dan moet je de hele dag mooi. En dan ben je met je 4 of 5 ben je dan... van huis is maar nee, dit is gewoon, we stappen als je trein stappen we de PC in om de PC te winnen, maar dit team. En goed, dat we Jacob achter de hoorn hebben, dat heeft gewoon met het verleden te maken dat Tekelijk gewoon nog net fit wie. En we zien wel hoop natuurlijk dat hij bij de PC keert zijn koop. Ja. Hij heeft trouwens even heel wat oors, een beetje interactie met het publiek. Verneem je, weet je al je water op de tribune zit? Nou, sommige mensen gaan de verste plakjes, dus je weet wel waar die eigen mensen zitten. En je zegt wel eens wat om je heen. En, de Pomerantentribune, wist waar er al je ziet? Nou, net al ja, denk ik. Nee? Een peer? Neem eens een peer. Waar is het al je jongen? Nou, Faberaan, ik jongen. Ja? Nou, veel eigenlijk niet. Nee? Nou, zullen we even zien wat er nog meer al je ziet op de Pomerantentribune? De PC is een van de grootste sportevenementen van ons provincie. En dus is het echt volstrekt logisch dat de eretribune groot vol zit. Foppe de Haan is er, de voorzitter van de Frieske Oversterden, Wiebe Wieling is er, deputaire Johannes Kramer had ook een kaartje gekregen. En zij zouden ook op de VIP-tribune zitten, maar hij had de kaartjes thuislezen litten. Het is de vraag of al deze Pomeranten doel ha over het speeltje. Wat is kweer? Ik heb geen idee. Wat is kweer? Ja, dat is net best. Vliegen hier wie de vanzelfs de strieker. En ook dit hier is de verwachting dat er iemand is die de kleen uit van zeel. Grut is dan ook de teleurstelling als blikken dat er dit hier geen strieker komt. Ja, dat zeer. Dat verschrikkelijk zeer. Ik ben godverdomme, ik ben helemaal opgefokt, man. Dames en heren, we hadden dit hier geen strieker. Ik herhaal je, geen strieker. Net elke nien is er blied mooi. Geen strieker, wel wat nice, want er zit een camera in een prop. Oh, dan shot Cornelis sterk strikt dat er wat in die prop zit. Dat is een camera, Cornelis. En dat smiet echt prachtige beelden op. Zoals dit. Het is weer een mooie dag. Of zoals de commissaris het zei. Prachtig, juist een baarlijk mooie dag. René Anema en Martin Veenstra nemen ouskiën. De bin verrassings. En dan brengt er de bal op. En dat is het. Dat Johan van der Meulen, Reese Pieter Hiemstra, Hilke Bruisma. Jerke Wolf verliezen van het eerste klasse door. Er is tragiek. Qua keertsen is al kloten dit hier. Er is een fanfarekorps. En er wie een finale. Ja jongens, de finale. Ik bedoel, zij valt dan in sleep. Maar je moest het zien, de verrassing eigenlijk van de dag. Het bedoel van Jelte Pieter Dijkstra. Maakt het Jim eigenlijk wat uit, Jim, waar je hem dan keert mat in de finale? Maakt het hij überhaupt wat uit? Nee, als je in de PC-finale staat, dan telt maar één ding. En dat is de kroons. En weet je dat ze inkomen, die moeten dan al. Ja, zo simpel is het eigenlijk. Ja, uiteindelijk wel. Ik bedoel, goed, natuurlijk had je de list bezocht en je komt met deze jongens en die krijgt al van hun want denk ik al een finale spelertje met Tijnen die.
En nou goed, me kon gewoon goed opheppend. Machine al van, nou ja, wat moet eigenlijk direct van het begin af aan we er bovenop zitten. En ja, geen stekjes val litten. En dan zorg ik dat we een mooie kwartfinale van maken. Ja, en dat wie het ook, hè? Ja, mooi weet ik niet. Ja, voor Jim wie het heel mooi. Prachtig. Nou ja, je ziet hoe wij staan te slaan. En we hebben hartstikke geen fouten. En we slaan, wat we in het perk krijgen, slaan we hartstikke al je boven. Dus sinds me dat het net mooi is dan. Ja, er zit minder spanning in. Ja, oké, spanning. Maar spanning heeft niks meer mooi te krijgen. Nou, vind ik wel. Spanning vind ik wel mooi. Nou, ja. Een spannende, mooie finale. Ja, toch? Dat is toch echt wat het publiek wil. Kist technisch, kist ik mooi vinden. Ja, dat is hier. Maar nou wie het toch een beetje, en dan ben ik misschien weer een beetje de advocaat van de duivel. Het wie wat een vlakke PC dit hier. Is het maar eens? Ik miste het grote spektakel. Nou, we hebben nog Shell in volgens mij, Jacob. Het mankeerde net aan je misschien. Nee, het bedoel van Johan, dat valt samen uit. Dit had het vanzelf ook met de kraaien. Ja, van de Mul die te gauw oorgeeft, Orlijnsma die het verliest. Ja, inderdaad. Je verwacht je dan ook wel wat meer van de partij, bijvoorbeeld tussen Bouk en Tjisse. Hier wat meer viewworking zitten kennen. Dat is het eigenlijk volgens mij net kom. Jan Dirksen, Orlijnsma. Dat had ik nooit echt een hele goede pot volgens mij. Het wie nooit echt spannend. En die spanning, dat vind ik dan mooi, dat miste ik een beetje. Ja, oké, maar volgens mij, wat ik een beetje verzoen heb, waren die partijen ik net super goed keert. Nee. Maar ja, je hebt gewoon zoiets van zo gauw als mogelijk kwarten met een maatje. Ja, inderdaad. Dat elke keer wat je dan langer op het veld zit, dat is er eigenlijk niet te lang. Ja, hetgene wat nou het langst moet worden, dat is eigenlijk de speech van Maasema Toeren. Alles wie binnen Toeren wil dienen. Hey, hier je maar redelijk gauw in de gaten in die finale van, ja jongens, dit jou we eigenlijk helemaal net meer uit hand. Nou ja, Jacob begint met 2 bovenslaan. Ja, dan denk je van, ja, bliksem, we zetten het zelf voor wat wij eigenlijk in de hele finale doen. Dan kan je er nog wat voor jou gelijk en we pakken het eerste bordje op zijn gelijk. Maar vanuit toen, ja, een keer vliegersvlug. 2-0, 3-0, 4-0. Ja, dan weet je eigenlijk al dat het eigenlijk goed zit. Ja, en dan ben ik benieuwd tegen. Hoe zit het dan te zien? Nou, ik zei van de finale, ik zin in alle 3 zijn. Zwaar je voor hem direct fel binnen. Begin net rustig. In 2 linies die zo komen dat we van Hendrik Talsma verleren. Ja. Nou, ik zei zwaar voor het net weg gebeurt. Maar nou praat je als een coach? Ja, nou, zo viel ik me een beetje, ja. Ja? Ja. Ik, tuurlijk. Maar als de persoon een teken, ik ken me zo vast, ja, dat is het al jij erom, joh, echt mengde gevoelens. Ja, zeker. Ja. Ik ben enorm blij voor hun. Ik zie er ook een beetje samen met Peter erachter. Als hun coach, ik een beetje de 4e man. En dat ze het dan opreden, ja, daarvoor ben ik eruit gestapt. Ik ben net uitgestapt om te zien dat ze 12 treden worden. Ik ben eruit gestapt om te zien dat ze eerste worden. En dat is lukt. En ja, dan sta je er zelf niet eens echt bestil nog hoe het van jezelf is. En dan later, dat er dan bij familie staan en zaten ze aan het feest vieren binnen. Ja, dan sta ik aan de zijkant natuurlijk iets minder vrolijk. En dan komt er in één keer alles boven. Wat je beleefd hebben dit hier. Van alle keertjes 4 waar de meeste tieren erin stutsen. Oorlog behandelen. Nou ja, dan heb ik het hier 6 wedstrijden keerst. En ik alle wedstrijden met Pine. Dus dan is het dramatisch keertsen. Maar ik heb het voortzieverd tot naar de finale. En tot de finale wie ik gewoon keertser, coach, fan van vooral Getana Daniel, natuurlijk ik van Jacob. Maar had de trend West? Ja, dat een heel apart gevoel. Ja. Ik denk dat ik wel, ik weet de laatste keer dat ik goed, dat weet ik niet, misschien wel 15 jaar geleden. Maar toen Gerdien, mijn vriendin bij me kwam en die begon te goelen en ja, dan was het net droog. En dan komt de rest van de familie en de vrienden en zo komt ik en ja, dan is die 20 minuten niet al weer wel heel moeilijk. Ja, het is just al een beetje onjoen. Is het einde seizoen? Ja, zeker. We hebben nog zo'n de week na keer, de laatste 12 volgens mij uitnodiging. Dan mag ik niet eens mooi, want door de ranking, omdat ik net genoeg punten heb. Dus en dit herstelt net binnen 4 weken. Ik ging nou zo'n week rust houden en toen weer het haast oer. Maar nee, deze week pak ik mooi om je rust te pakken en te zorgen dat ik voor januari weer fit ben. Ja, want het is een echt sportblessure. Het is eigenlijk net Samaroer, want het eerlijk wezen, de is er al mooi vanaf juni. Zo'n Dron Riep. Nee, sinds april al. Oh, sinds april. Ja. Dus het gaat net Samaroer. Vrees je wel eens van je de echte carrière? Ja, ik dat. Je denkt eerst dat het gewoon wat een stief schouder is. En je hebt vaak pijntjes, vooral het begin van het seizoen. En dit weer bij de 3e, 4e boetentraining Wietelsa. En eerst dan wacht dan doe je een week wat rust gewoon op de training. En dan keer je weer. Dan doe je een week helemaal niks op de training. Qua uitslaan de meesten.
Dan is het nog net oer. Nou, dan neemt ze strijk in rust door de riep mij. Dan bleek het nog net oer te wezen. Nou, toen heb ik contact zag met zeg maar, de beste van Nederland op dit gebied. De beste fysiotherapeut en orthopedisch chirurg. Nou, daar ben ik zo'n riep ben ik daar elke week heen vliegen. Mijn oefening thuis elke dag dienen om de boel weer sterker te krijgen. Dus ik wil dat het beter wordt. Maar na een week of 4 kreeg ik op een tiertje mijn trainer wat een veromslag. Toen kreeg ik het in schouder wie de weer stief. Dus dat kostte me toen ik oorweken 2 weken. En ik wil ook met de rengers daar weer mooi doen, maar toen ik zeg dat ik dat net helle. Nou, toen heb ik een beslissing gemaakt om dan wel de weekend van de PC mooi te doen. Om dan toch nog wat van het hier te mooi te zien en de PC te keersen. Maar ja, nou, dat hebben ze gewoon ik in beter van. Ja. Als je dat juist, Daniel, ik bedoel, daar is ik net het eeuwige kaatsleven, hè? Daar ben je 34. Ja. Hoe sjost je nou? Ja, dat is... Nou ja, goed, wat hij nou beleeft, dat beleef je toch ook wel een beetje mijn brak in je kiel. Hè? Maar je weet gewoon wat die jongen eruit verdiend heeft en wat hij ervoor doet. Dan valt hij de sabber bij en neemt hij eigenlijk zo'n gigantisch groot besluit om voor u uiteindelijk in uw belang dan dat we Jacob erbij krijgen. Nou, dat tekent gewoon teken. Een sportman, dat is fantastisch. Ja. Geen oren voor. Dat is echt. En ik ging er een beetje vanuit van, maak je nou het seizoen al? Nou, we hebben dan die honger, hebben we dan net tijd honger. Nou ja, we zijn al je brood nuchter, want we zitten ontwetten, dus we kunnen er ook wel even door gaan. Dat denk ik wel we nuchter zijn. Ik heb niet twijfels. Maar maakt het Jacob het seizoen al? Nou ja, kleren, we zullen deze dagen nemen we wel om bij mijn koningin te zitten. En inderdaad, Jacob is de eerste die we natuurlijk erbij hebben willen. En als Jacob dat roem krijgt en ik met thuis zelf, ik bedoel hij stopt, dan... Ja, nou, kleer, dan zou het mooi zijn dat Jacob inderdaad maar eens terugkeert zijn boel. Ja, en zou het willen? Ja, je bent stopt en je bent net om en nog stopt, dus... Een beetje de Heintje Davids van het keertsen. Ja, ik weet van toen zo voor hier op het podium, toen ben ik nog een keer weer omgekomen. Toen zei hij van, wat je die hoor hier net weg? Toen zei ik, nee, zeker net. En ja, dan zit je hier al weg, dus... Ja. Ja, wat maar even zeggen. Dan moest er nog wel nooit denken, heb ik het idee. Het is nou nog in ieder geval mooi in Wietmassa, en dan maar we daar nog eens zien. Even mij de vrouwen lezen. Onder andere. Onder andere, ja. Helder natuurlijk. Maar thuis ik altijd, dus ja, dat is dan net. Hey, Juster, wie het feest in Ljouwert? Want het is altijd traditie dat het een feest is bij, in het dorp of de stad waar de koning komt. En daar wien wij vanzelfs ook bij. Kom wat zo. De hele dag zien we precies de zitten er jou te tussen. Want het is niks moois dan jou eerlijk taal. Neem je de eerste keer bij de PC hoort. Dat je wethouder in jou binnen. Dat de eerste koning aan het eind van de dag dan lekker jou is niks moois. Wer koning, begint het al te wennen? Nee. Nee. Misschien niet ooit wel lekker geweest, ja, maar dit is wel even wat extra's inderdaad. Wat het, nou ja, beter smaakend. Hoeveel zit er in tussen, Lien? Ja, geen idee, genoeg. Take 2. Teken, de woestje sowieso wel bijwezen. Hier hebben we de Ja, waarom net? Mooi feestje toch? Pak je hem alleen, Daniel? Ja, hey, is dit ermee, hè? Oh, jongen. Ga maar gaan. Hey, ga maar gaan. Ik weet dat ik even op moet trainen. Dat is goed. Ja, Daniel, 8 finales van de PC hast ook eerst. Hij is de 4 woen, 3 keer koning. Ja. Ja, is er eigenlijk één oefening voor daar die er echt uitspringt? Nou, stik voor stik hebben ze wel wat vanzelf. Ja, de eerste is altijd mooi omdat het de eerste is. En dat is wel heel speciaal. Nou ja, goed, de eerste week speciaal omdat we doen op eerste klas kiezen. En ja, we de PC winnen, samen doet het niks. Nou ja, 2010 we deze man in de blubber. En die bleut je wel altijd. Wel wat, ja, toch? die bleut je wel bij. Die bleut je ook wel bij. Ja, dit verweertje ik nooit weer. Hè, maar de besluiten die deze dag nam binnen terugteken.
en uw team en Jacob die het invalt en weergeloos invalt en de PC wint. Ja. Ja, maar ik realiseer me dat niet. Je hebt natuurlijk hoeveel finales heb je bij mijn kop aan het keerst? Do dus 8, hoeveel is het vaak in de 6? Ja. En Do in die finale? Weet ik net. Voor jou eerst en tweede, 6. Ik 6 en Jacob? Ik kwam niet wel draaien. Draaien eerst en tweede, maar misschien. Ja, voor jou is sowieso. Ja. Je bent eigenlijk echte PC-keersters. Ja. Toch? Ja, de listjes in de PC-boekjes die liegen er net om. Nee, zeker niet. En winnen, dat zou je Daniel, winnen went nooit? Nee, natuurlijk niet. En elke PC is ook weer roos. Dus ja, mag het mooi om zo'n wedstrijd weer te winnen. Ja. Hey jongens, er binnen vanzelfs Verdijs nou het seizoen, zouden ze niet correct al, zit het seizoen er wel op. Maar het is de dag nooit de PC en dus al je stellerij, het laatste night, want jullie horen alles bij, hè? Die broer is echt druk wanden. Ja, het van mij nog niks. Het nog niks? Na de uitsturing toen heb ik nog even vregen uit Roem, want weet je net. Heb je nog een sms gestuurd in tussen of net? Ik ga hem uitzetten. Oh, dat is even uitzetten. Maar waar wie er bezig? Hij is Aljan Adema, is die... Ja, PP is een oer, Dylan Drent, Patrick Scheepstra, ik weet het net. Nee, oké. En volg ik alles? Ja, dat komt wel mooi natuurlijk. Ik bedoel, je zit in die keerswereld, dus dat... maar toch. Dat giet wat erop. Ja. En hij hier met ook gewoon hoe takom hier? Hoe takom seizoen? Dat je nou echt, de vrees van Teken, die zei van ja, ik weet echt net. Ik hoop natuurlijk, heel Friesland hoopt het vanzelf dat het goed komt. Maar mocht het nou net goed komen, dan kies je toch weer een telefoontje verwachten. Nou, hoor je het ook net, ja? Nee, hoor je nee, net? Nee, dat zeker net. Nee. Echt net. Nee, maar ben je hem daar om mee te wandelen, überhaupt? Nou ja, wel een beetje natuurlijk. Ik bedoel, ik wil graag volgend jaar weer met deze jongens keertsen. Ja. Snap je zelf wat? Je hoort hier inderdaad, dan wil iedereen met deze man keertsen. Dus, je hebt een boel werk op de kop. Ja. Dan gaat een heleboel werk op de kop. Nou. Ja, zie je vregen, die willen wel bij. Ja. Dan gaat een heleboel werk op de kop. Ja. Maar goed, dat is, we regeren want we weten helemaal net hoe het komt. En dan zit nou eerst helemaal in de... Ja, hoe zit de komende periode dwan? Wat is het dwan? Niks, denk ik. Nou, van de morgen en bellen met Ron Dubois. En ik liet volgende week waarschijnlijk een MRI-maat zien. En dan Henk van der Hoeven, orthopedisch chirurg in Naarden, in de Bergman Kliniek. Die is nu op vakantie, die is na een week weer om. Nou, dan een MRI-scan begin, tenminste ik zelf, net maar hun. En dan, of er is iets stikken, dan mag ik misschien geopereerd worden. Of er mankeert niks zo, en dan is het inderdaad dan is het irritatie. En dan maak ik zien dat het schouder weer sterk wordt en dat alles weer goed komt te staan. Dan is het trainen. Ja. En Daniel, daar is al onjongen, daar is sowieso nog een uur terug, hè? Ja. Hoe lang is het eigenlijk nog terug? Dat weet nog niet. Nee, dat misschien. Wellicht. Ja, nee, dat ik altijd al zo. Ik beschuld nou per jaar. Ja goed, de houdbaarheidsdatum zullen haast zo hebben, maar... wat is de houdbaarheidsdatum van een gemiddelde keertje? Ja, nou, die bent al lang voorbij, denk ik. Ja, zo is. Ik weet het net. Nee, ik weet niet wat het gemiddelde is. Zolang ik fit ben en dat ben ik op dit stadium, we trainen er goed voor, dan kan ik wel mooi, dan dat geen probleem. En dan wil ik graag in dit parcours sowieso blijven. En dan beschulden we dat per hier. Ja, en juist direct mooie woorden van de vastzitter van de PC Johannes Wester. Dus is nou echt in de categorie echt, dan lees je met de topkeertjes, hè? Daar is nou echt bij. Ja, dat is wel grappig. Ja, dat, je bent er uiteindelijk net samen mee bezig dat je inderdaad in zijn rijtje staat. Je begint er wel steeds meer naar de chef vanzelf en des te langer je mooi doen. Ja. Nou jongens, we kijken wat ik vond het misschien dan een beetje minder spannend als oren hier, maar het werd natuurlijk wel een fantastische overwinning voor hem. Ik heb heel veel respect voor de moedige beslissing van die en ik heb genoten van je finale optreden. Ontza 4, jongens, deze uitsturing, het PC Café, die is er vanzelfs. Takom seizoen is die er werd, in elk geval vanuit. Nou, daar is een keer weer het Frieskenijs in Joert en ik zou zeggen nog een hele gezellige jongen. Dag. Viergedag.